De nieuwe stroomkabels die het online worden van het Vestelon naar het Ameland binnen saboteerd. De skier zag dat de kabels net meer makkelijk worden kunnen. De vernielerij had 2 man Lino West, maar wordt nou pas bekend. Bij Holvert zit dus verslaghouder Hajo Bootsma. Hajo, wat is er correct aan de hand? Nou ja, hier op de kwelder bij Holvert Boetendieks, daar rint die kabel eigenlijk, of roen die kabel eigenlijk oerhinnen in de richting van de Waadzee om dan letter ingroeven te worden. Nou, op het moment eigenlijk dat die kabel daar lag, voordat die ingroeven worden moest, is er iemand eigenlijk naar Boetentag gingen. Die had een boormachine meenam en die had in het sliek in die kabel on het boren west. Nou ja, die kabel is wel belangrijk voor het Ameland. Op het Ameland binnen Zinneparken, is een heel groot Zinnepark zelfs, hadden ze plan voor nog meer Zinneparken. En ik zin op een heel op de dak al liggen. Dus daar is die kabel belangrijk voor. Maar ook voor de elektrificatie eigenlijk van het gasstation, het boorstation van de NAM. De NAM wil die heel graag dwarsom draaien laten en daarvoor hebben ze elektriciteit nodig. Nou ja, die moet bij de Vestelwalwijk komen. En hoe binnen ze je nou achterkaan? Nou, zodra je zo'n kabel liggen, dan houdt netbeheerder Liander Dirk eigenlijk een soort van spanning op. Ze zeggen, doet ze hem voortlezen gewoon dat er spanningspiekjes zijn. Ja, en dan ga je hem naaien en doet ze hem naaien, voelen ze dus die lietse boorgatjes. Nou, toen werd ik eigenlijk wel heel gauw duidelijk dat het net hersteld worden koeien. Nou ja, daar is de netbeheerder Liander echt terugrekken, heel het terugrekken. Wij zijn verbijsterd door de vernieling van de elektriciteitskabels die we hebben aangelegd om Ameland te verduurzamen. En we hebben daar vanzelfsprekend ook aangifte van gedaan. Dit hebben wij in onze geschiedenis, voor zover ik weet, nog nooit meegemaakt. We hadden hier ook geen rekening mee gehouden en zijn hier echt door overdonderd. Ga je nog even hoe die zinnenparken. Wat betekent dit concreet voor het project Ameland Duurzaam? Nou, op zelfs Ameland duurzaam verwacht het dat er wel vertraging wezen zal. En ik voor het hele project zelfs mooi de NAM. Nou, netbeheerder Liander die denkt dat het mogelijk wel afvallen zal. Maar ja, zij zitten wel met een heel groot probleem. Ze zitten met een deadline. Want heel maart dan begint het vogelbreedseizoen en dan moet het werk klaar wezen. Maar bij Liander zijn ze er eigenlijk wel van uitzoeken dat ze dat correct redden kunnen matten. Dat betekent inderdaad dat we een maand of 3 vertraging oplopen. We hadden nu gehoopt en verwacht de werkzaamheden af te ronden. Dat wordt nu februari. Dat het nog in februari lukt is echt hartstikke te danken aan alle partners waarin we hiermee samenwerken. Van de gemeente, de aannemer, de producent van kabels. Want dit soort kabels liggen nou niet zo op voorraad. Die moeten speciaal gemaakt worden. De aannemer die heeft ook capaciteit geregeld om in februari die kabels te vervangen. Zodat we voordat het broedseizoen begint in de Waddenzee klaar zijn met onze werkzaamheden. Is er eens al een vermoeden van waar dit dien had? Nou, het is wel een opvallende gebeurtenis zelfs, want het is net bekend dat er een heel breed verzet is in de onlist van deze kabels naar Ameland. Het is een proces dat eigenlijk al een heel aantal jaren rint en alle procedures terugroen had. Bij skier weet je, er is een heel soort verzet in het lezen van die stroomkabel, het west terug het eiland en daarna terug het wandtij naar de Vestelwalta. Ja, hier wie dat net zo. Nou, ik heb contact gehad met de politie en de politie zei dat ze het nog heel ter onderzoek hebben, maar geen onknopingspunten nog in het onderzoek naar waar hier mogelijk achter zit ik in. Duidelijk, we wachten het al. Dank u wel, Hajo.